Nou, dat... Wat is dit? Ah ja, oh, ik kan dit. Goedemorgen. Nou, goedemorgen. Zij zei ik er net, maar Jo wel? Wat zei Zij zei ik er net, maar Jo wel? Ja, ik wel, hè. Ja. Nou, goedemorgen. Nou, goedemorgen. Is dit je verste route? Ja, 1 keer in de 14 dagen kom ik helemaal. Ja. Ik denk wel van 24, 30 jaar al, ja. Ja. En hoe je dat zou komen? Hoe dat ze komt. Ik heb 22 jaar in de vis zitten, dus ik heb bij mijn 14 hier begonnen. En altijd bij de dikloon geweest. En nu houden 1000 man op en nu kon ik dat doen en zag ik dat er maar wat bijnomen. En bloot dat wat, ik wel? Ja, ouderen wel, hè. Daar valt ik wel eens in bij en daar krijg je moeilijk in weer voor. Hè. De jongeren net zo wat, ja. Nee, het is meestal de ouderen. En ik sleutels in de auto, dan rijd ik mee. Dan in het hokje en dan weet ik het wel. Dat is nou ouderwets, hè? Ja, nou, dat is dat een stukje vertrouwen in mee, dat is lekker. Ja, Heerlijk, vind ik. hè? Heerlijk, ja. Vind ik wel. En heb je opvolging? Opvolging? Nee. Is het slim? Nou, ja, van de meesten vind ik het wel sneu. Maar ja, ergens net, nee. Ik vind, ik heb mijn best dingen. Ik hoop naar 2 hier en dan is het gebeurd. Net thuis? Net thuis. Nee. Dat zul je wel missen. Ik denk het wel, ja. Merk je dat? Of mensen er ook wel een beetje uitzorgen dat je weer even komt? Ja, een praatje, hè? Ja. Merk je ja. dat? Ja, maar ouderen wel, ja. En dan, zoals deze vrouw hier, ja, die is dan ik alleen nog. En dan, dan heb je meestal even een praatje. Zo. Ach ja, daar neem ik dan ook even tijd voor. Dat maakt het begin. Ja, een beetje sociaal werk onder. Het is net alleen maar werk. Nee, het is net alleen maar werk. Zo. Nee, daarom.